Queen's Day, de final edition. Ja, nou, dat is de laatste Koninginnedag, dus we denken, nou laten we een mooi shirtje maken. Zelf geborduurd ook Zelf geborduurd, Gerard heeft dat gedaan. Ja. Dat is wel mooi. De Nacht van Oranje, de hoeveelste keer is het voor jullie? Ik weet het niet, joh. Ik weet niet hoeveel keer wij hier hebben gestaan, ik weet het niet precies, maar... Ja, behoorlijk wat keren, denk ik. Behoorlijk wat keren. Nooit genoeg. Oh, Koning Pils, ja natuurlijk, maar wij maken alleen maar feestnummers, dus wat dat betreft... We willen eigenlijk iets maken wat een beetje tegen de draad ging van de rest. Er had allemaal ballads en een beetje serieuze liedjes. En wij wilden even de draak steken met het Koningslied eigenlijk, zeg maar. En dat wordt door de jeugd wordt het goed opgepakt, want het wordt als een gek gedownload. En staat volgens mij op 6 in de top 100. Ja. Dus ja, het is wel goed gelukt. Alleen hebben we heel veel mensen die zijn nu zo van gecharmeerd. En die willen liever niet dat we het zingen. De clip deed me een beetje denken aan het vroegere Gabbetje. Ja, daar is het ook een beetje op gebaseerd. Dus wij willen daar gewoon zingen. Maar als jij het niet erg vindt, gaan we nu het podium op. En volgens mij moeten we zo het podium op. En dan zijn we daar van jouw lul gekomen. Dus dat moet ook bedoeld.